Pas over 15 of 20 jaar. Van 6 tot en met 3 september is de week van lezen en schrijven. Op GBS De Schakel in Dokkum vinden ze het heel belangrijk dat je er aandacht voor is. Ik vind het heel goed dat er algemeen aandacht daarvoor is. Omdat lezen en schrijven natuurlijk een heel belangrijk iets is wat je moet kunnen. En waar je ook heel veel plezier aan kan beleven. Elke week is voor ons een week van het lezen en het schrijven. Dus eigenlijk niet speciaal extra deze week, maar elke week is er heel veel aandacht voor het lezen en voor het schrijven. Want ja, groep 3 is natuurlijk heel duidelijk een groep waarin je het leert, waarin heel belangrijke dingen aangeleerd moeten worden. Waar we heel intensief daarmee bezig zijn en dat ook proberen om dat zo goed mogelijk voor elk kind te doen. In hun latere leven hebben ze natuurlijk elke dag nodig. Mensen die het niet goed kunnen, die lopen daar elke dag tegenaan. En om in de basis heel goed die kinderen te begeleiden en te helpen om het goed te leren, zodat ze in hun gewone latere leven zich in het dagelijks leven goed kunnen redden. En ook dat ze veel plezier aan het lezen mogen beleven. Want het is ook gewoon heerlijk om gewoon een goed boek te lezen en daarvan te genieten. Er zijn kinderen die inderdaad het heel makkelijk leren, heel makkelijk tot zich nemen. Er zijn kinderen die groep 3 binnenkomen die al kunnen lezen. En er zijn elk jaar weer kinderen die echt heel veel moeite moeten doen. Het is ook heel erg ingewikkeld. Als je het kan, denk je van, oh, je staat er niet meer zo bij stil. Maar als leerkracht van groep 3 merk je gewoon heel erg wat die kinderen allemaal moeten kunnen. En dan denken ze dat ze het weten. Die letter klinkt zo. En in een andere woord klinkt die weer net anders. Er zijn heel veel hobbels waar ze doorheen moeten. En het is een kwestie van heel goed onderwijs geven. Heel goed het kind volgen. Waar heeft dit kind moeite mee? En wat kan ik dit kind bieden zodat het leert lezen? En als het eenmaal kan lezen, ja, het gevoel van trots dat ze het kunnen. Dat er een wereld voor ze open gaat. Want er gaat echt een wereld voor je open als je kan lezen. We zijn een kleine school, kleine groepen. Dus je ziet natuurlijk veel. En meer denk ik als dat je gewoon voor een grote groep staat. En ja, ze zitten vlakbij mij. Als wij een instructieles hebben, zitten ze voor mij in een instructierij. Ze hebben een wisbordje waar ze hun dingen opschrijven. Met het schrijven. Ze lezen heel veel individueel met mij. En dat vind ik erg leuk om ze te horen. En dat is voor de kinderen ook fijn. Want ze krijgen directe feedback op wat ze doen. En ik hoor wat ze moeilijk vinden. En kan daar ook weer op doorgaan en mee verder gaan. Ja, dus dat is voor mij wel de uitdaging elke dag van hoe help ik jou vandaag weer verder.